belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Minister-president Gilmar Pik-Pisas had gisteren een vergadering met de directie van Refineria Isla PDVSA. Dat is opvallend omdat Curaçao op dit moment aan het onderhandelen is met Kork voor het overnemen van de vergunningen voor de raffinaderij. Die waren daarvoor meer dan 30 jaar in handen van PDVSA. Er is verder weinig bekend over het gesprek. Pik-Pisas plaatste de foto zelf op zijn Facebookpagina. Curaçao kan de eerste helft van de 6e tranche liquiditeitssteun tegemoet zien. Dat heeft staatssecretaris Raymond Knops geschreven in een brief aan het Nederlandse parlement. Het gaat om 75,5 miljoen gulden. Het resterende deel van de 6e tranche, 92,5 miljoen gulden, volgt nadat Curaçao aan de resterende voorwaarden heeft voldaan, aldus Knops. Minister van Financiën Javier Silvania is blij met het eerste deel van de 6e tranche. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, ta honrar de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Coração que no meio do mundo. Se a botar coração, nota importância, botar ela blow. A botar coração, botar me em lugar especial. Ou para seguir, registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of chama 0800 0135. Muito nos contribui na melhor Curaçao. Het is nog niet met testen bewezen, maar we kunnen ervan uitgaan dat de Delta-variant inmiddels ook op Curaçao is aangekomen. Dat zei epidemioloog Dr. Izzy Gerstenbloed gisteren tijdens de persconferentie. Daarom is meer voorzichtigheid geboden. De afgelopen periode zijn vooral jongeren besmet geraakt, mensen onder de 24 jaar. Gisteren kwamen er 84 nieuwe actieve besmettingen bij en daarmee kwam het totaal aantal op 185. Er is geen beter alternatief. Mensen moeten zich gewoon laten vaccineren. Dat heeft de Vereniging Bedrijfsleven Curaçao gisteren gesteld. Volgens voorzitter Daniel Hodge moeten mensen die nog niet besmet zijn goed nadenken waarom ze zich niet zouden laten vaccineren. Het is volgens hem de beste oplossing voor Curaçao. VBC staat ook achter het beleid van de regering op dit gebied. Het Curaçaose uitgaansleven hoeft niet te worden gesloten, maar er moet wel beter worden gecontroleerd. Dat zegt de Curaçaose regering. Hierover vindt vandaag overleg plaats met het multidisciplinaire team hoe die controles precies gaan plaatsvinden. In de afgelopen periode hebben eigenaren van clubs en andere uitgaansgelegenheden of niet goed gecontroleerd of te weinig gecontroleerd. En dat moet veranderen om op die manier de verspreiding van het coronavirus verder tegen te gaan, aldus de regering. Politiebureau Montaña heeft sinds kort een eigen team dat zich richt op het oplossen van inbraken in Banda Riba. Die zijn de afgelopen periode flink toegenomen. Op de foto's is te zien dat een deel van het team gisteren een huiszoeking verrichtte in Montaña. Er werd vanuit gegaan dat de eigenaar van het huis gestolen spullen had opgeslagen. De zaak is nog verder in onderzoek. Volgens de Curaçaose rechtbank is er bij veel gevallen van criminele activiteiten sprake van marihuana-gebruik door de daders. In veel gevallen excessief marihuana-gebruik. Niet alleen bij de mannelijke verdachten, ook bij vrouwelijke verdachten komt dat steeds vaker voor.
Dat wordt ook bevestigd door een rapport van het bureau Reclassering. Dat schrijft de Extra vandaag. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.